leeg. Ik denk dat het leeg is. Er zit niks. Er zit niks. Er zit niks. Kijk maar, het is leeg. Kijk maar, het is leeg. Hier is het ook leeg. Hier is het leeg. En hierachter is het leeg. En daar is het leeg. Het is leeg. Kijk maar. Kijk maar. Kijk, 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 kijk. Het is leeg. Hallo, hallo, hallo. Het is leeg. Het is leeg. En stil zitten voor de foto. Leeg. Ik zie helemaal niks. Leeg, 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 leeg. Even kijken hoor. Ja, het is leeg.